Al 5 jaar lang ben ik reporter voor Phoenix en ik heb heel wat mensen lastiggevallen. En ik vind wel dat het na 5 jaar tijd is om eens zelf gewoon gek gemaakt te worden, of niet? Na 5 jaar is het tijd, man. Het is tijd. Okay. Yo, what's up? Kaliber in the house. Kaliber in the house, dit is KTV. En dit is dan Phoenix 5, 5-jarig bestaan. Ja. En wat was jouw eerste Phoenix moment? Mijn eerste Phoenix moment is dat ik in... Kijk in de camera, dankjewel. Ja, dat ja, ik... Ja, dank je. Ja. Dat ik een autoradio had. Dankjewel, super! Ja. En hoe voelde het eigenlijk, zeg maar, je eerste Phoenix moment? Ja, leuk man. Dankjewel! Ja, super. Na 5 jaar Phoenix, vind ik wel dat Kaliber een soort van featuring met mij gaat doen vandaag. Met jou? Ja, gewoon zo'n beetje. We gaan wijven, gaan we een beetje Arabisch maken. Ja, natuurlijk. Hoe zeg je vibe in Arabisch? Een nushto. Kom maar met me nushto. Nushto. Draai die jeupen, laat dan die wit naar pompen. Chomp. Je weet. Er is hier nog een bus. Ibrahim. Ja, ik ben de host. Ik neem het even over. Kom mee. Ik neem jullie mee naar de vetste bus die hier is. Jacuzzi, alles wijven. Je hebt hier alles. Bubbelbad, stereo, alles. Hier, Campy, maar je weet voor laat, die is overal, dus kom naar binnen. Kom maar naar binnen. We zijn nu in de trailer van Campy. Ja, hoor. Kun je wat over je bus vertellen? Hey, bus is gaar, man. Schaam me kapot. De optredens hier zijn beginnen, beetje bij beetje stroomt het vol. Ik denk dat we ook maar gewoon lekker naar binnen gaan om de sfeer te proeven na 5 jaar Phoenix. Okay, wie ben ik? Ik ben de shit van al die rappers hier. En al die chicks willen chillen met de kip, maar de kip die is te ver van hier. Doe mij een flesje bier. Geef jullie ecstasy, sletjes daar, sletjes daar. Sletjes hier, sletjes aan de poppen. Sletjes aan de Hennessy, sletjes in de Jimmy Woo. Sletje daar, ik sterf er niet. En ze wil met me mee naar mijn crib, maar ik fok niet met die lelijke chicks. En je weet hoe ik leef, ik space, alsof ik in de motherfucking matrix zit. Ja, noem mij anonymous, ja, noem mij anonymous. Schatje, gewoon niet boos als ik... Jongens, we zijn officieel backstage. We waren net al even bij de trailers en... Het is niet dat we een verschil willen maken tussen artiesten, maar het is gewoon grote groepen hebben we hier gezet. En je kan al zien, Kenan Duglu, Bombay Rockers, die komen hier zo meteen. Yes sir! Alles goed? Je ziet er strak uit man. Ja, thanks. Ik heb mijn best gedaan. Ja, tenminste mijn stylist heeft zijn best gedaan. Oké, eindelijk een brok bij dan? Ja, jij ook mijn brok leidt. Eindelijk, hè? Ja, we mogen weer eten! Blijheid! Ja, blij jongen. Niet meer uit mijn mond stinken, dat soort shit. Eindelijk! Okay. Yes sir, luister. Zometeen ga je optreden. Exclusief met een band. Ja, niet alleen met de band, want ik ga ook een nummer met Hamaki doen. Ja, wat is het verhaal erachter, Jesser? Ik hoorde je net al zeggen van we hebben gisteren even gechilled en pats boom. Vandaag sta je met een track? Ja, met dank aan DJ Idris. Thanks voor de hookup. Ja, kijk, Hamaki is gewoon een landgenoot van me. En als hij hier is, dan wil ik hem gewoon ontmoeten. En dat is ook gebeurd. Dus ik ben gisteren naar zijn hotel gegaan. We hebben lekker gechilled, gepraat, even de track doorgenomen. En we gaan zo meteen rocken. Ik ben je vader niet, haat me niet, want ik ben de... Ik ben dom, lompe, famous. Met wie ben je vandaag? Ik ben met de oppositie hier al. Ja? Ja, ze zijn heel hard aan het treiteren. Onze baas, dit is onze baas. Hij is de geldschieter. Ja, het moet alleen nog betaald worden, dus ja. Oké, dus je moet even nog een beetje relaxed doen. Ja, je weet het goed. Okay. Zijn zoveel vacatures nog? Als baas van de oppositie, hoe doen ze het? Ja, niet slecht. Dom en lompe, famous, hè. Je weet toch? Maar ik ben wel trots op zo. Ja, ze doen hun ding wel. Jawel. En zelfs ik heb die sticker van Dom Lomp en Famous op mijn auto geplakt. Gewoon nu weet je, aan de achterkant. What the fuck man, die heb ik nog niet eens gehad. Hey gozer! Hey, die schat man! Ik heb ook auto. 5 jaar Phoenix voor jou, vertel het even aan de luisteraar. 5 jaar Phoenix voor mij is gewoon een leuke tijd. Gewoon, goede muziek en keep it real. Ja. Ja. Nog minpunten mag ook hè, dit is de dag. Nog minpunten? Ja, ik luister natuurlijk gewoon naar hiphop, dus al die andere crap dat kan ik gewoon niet hebben natuurlijk. Maar nee, ik vind van niks een goede zender, man. Serieus. Ja, ik vind het een dope zender. Dankjewel, gozer. En veel succes aan. Jullie zijn wel wack, man. Jullie zien het, mensen, en jullie horen het. De sfeer zit erin hier. Doe je interview maar, Laat maar. Hallo, alles goed, gozer? Rustig maar, rust. Even checken. Een lege kleedkamer van Galet, dat kan inhouden dat de man er nog niet is, maar waarschijnlijk. En het is ons verteld dat hij heel laat zou aankomen op het vliegveld. Dus hij wordt meteen ook hier naartoe gebracht. Dat is voor ons een spannend moment. Komt hij of komt hij niet?
Ja, Galit is een vriend van ons, man. Dat mag, man. Hier. Ik doe geen jumpstyle, ik doe style. Ik ben een motherfucking kanje. Ik kan niet dansen, maar kan mijn chansen. Een dunne jongen maak een stamper. Hoop ik kom op een laag naar beneden. Niet stoppen, blijf bewegen in AV. Dan lik het af, baby, kom op, blijf bezig. Jij blij, ik tevreden, high five. Leven, baby, ik ben de baas en ik vind je aandacht. Dat je kop kan verdienen tussen mijn benen. Ga let de man, hij is bezig, dames en heren. Check the King of Rai! We zitten hier met een Shep Galit die vandaag weer heeft opgetreden voor ons. Hij is helemaal back af. Goeie Gerrit Kizek, Amsterdam miljoen oud. Hakim Mwelf. Heb ik Amsterdam die mij goeie via haar. Sach, c'est vrai. Ik wil ik die mij liggen. Zit dat hier een sekin sims die hem kleela. Alors, die mij goeie hem gewoon magari bokje men en je boel hem schuie sims. Dat was Shep Galit en daarmee sluit ik ook af. Want ik zit hier naast de King of Rai. Ja, jij zegt peace voor nu. En tot plotseling, van X5, ik zie jullie weer over 5 jaar en dan bestaan we 10 jaar. Ik hou van jullie Amsterdam, ik hou van jullie Nederland. Goeie Galit, shukran. Ja. Bezef, goeie. Merci. Merci.